Welkom bij de 36e editie van de Fraljes PC. Traditioneel wordt die houden in Weidem en ik dit hier binnen de weer 12 betoer die kans maakt op de titel. Er binnen deze PC 2 favoriete patoeren die er dit seizoen echt boven uitsteken. Dit is er een van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. Maar in de tweede omloop had ze een soort moeite met Nienke Sibrandi, Maaike Ozinga en Wiljo Sibrandi. Met name deze hege bal van Nienke Sibrandi krijgen ze net onder controle. En ze komen dik achter en zelfs op het deer. Concentratie bij Manon Scheepstra. Ik zei het aan Woldwaan, 4 om in de zijklik achter. Ze zit op het deer. De bal is voor en het is dus uit en oer van een van de grote favorieten van deze PC. En deze trein vooral verrassen bij de eerste verrassing van deze dag. Nienke Sibrandi, Maaike Ozinga en Wiljo Sibrandi gaan terug naar de hele finale. Want ze winnen maar liefst 4 om 1. En zij is gelijk van de parcours van Iris van der Veen. In de hele finale maakt het parcours van Sibrandi tjen de orenfavorieten. De zuskes Leonie van der Graaf en Fenna Seinstra. Die gewoon wij keert ze met Lisette Wagenaar. Die had liekwols zo'n 4 weken haar voerbrutsten. En na de tweede omloop keerten ze verder met Harmke Siegersma. Het wordt een geweldige partij die hele finale. Deze vrouwen komen we weer om van een 5 om 2 af te staan. Een grote verrassing dus, wie er eens al. Maar na 4 weken gelijk wordt het nog eens een keer 6-2 als Fenna Seinstra opslaan mij. Fenna Seinstra, maar die opslag achterin. Oeron, hij is Oeron. Oh, die is Oeron. Oh nee. Oh nee. Ja, zo wil je eigenlijk net verliezen of zo wil je eigenlijk net winnen. Maar het is verschrikkelijk wat hier gebeurt van Fenna Seinstra. Maar schitterend mooi van deze twee zusjes Sibrandi en Maaike Ozinga. Want die zorgen voor de stunt van deze dag. En zij hellen dus de finale. Ten koste van het favoriete parcours van Harmke Siegersma, Leonie van der Graaf en Fenna Seinstra. In de finale treft het nou favoriete parcours van Sibrandi de vrouwen Marije Hiemstra, Imke van der Leest en Aukje van Kuken. Die in de eerste 2 omlopen relatief eenvoudig in en toch een steentnummer uiteindelijk in de finale kwam. Die finale gaat in het begin leek op. We komen erin op een stand van 2 eerste leek en 6-2 voor het parcours van Hiemstra. En Nienke Sibrandi maar de opslag. Bal weg strak voorin, weg voor. Ja. Had ze deze finale nog net echt, Nienke Sibrandi. Wat zien de vaak in de partij worden hier achterin onhouden, dat ze nou dus blijkbaar net meer. Op 3 om 2 pakken Hiemstra en die op 6-2 de 4 eerste. En ze zitten terug. Hij werd een 6-2 vastsprong. En dan luidt een liedje keert. Sibrandi met er wat ontwaan. Goeie zitbal, maar hij slaat een goed uitslaan terug. Imke van der Leest. Hier natuurlijk niet meer dan een tikje neder. Dus is de keers voorbij. Ja, en zeg je het heel eenvoudig. Wat we misschien eigenlijk wel net heel verwachten hier. Omdat ze zijn een gigantische flow zie je het nog nou daar. Zoeken de 2 favorieten na het parcours van Sibrandi. Maar ze staan wel eenvoudig voor onthoud aan Marije Hiemstra, Imke van der Leest en Aukje van Kuken. Maar 4 om 2. En het wol maar net maar de opslag van Nienke Sibrandi. Het is 4 om 2 en 2 gelijk. En de opslag van Nienke Sibrandi. Heeg achterin en Webboeten. Oh ja, nou ja, had ze de bal ik oer. Dus mooi Maaike de opslag nemen. Ja, 4 punten verwijderen van de overwinning. Aukje van Kuken. Maaike Ozinga, nou voorin bij Imke van der Leest. Een hele dikke keert. Die maakt er een hele dikke keert van. En ze shot het er net goed uit van het parcours van Nienke Sibrandi. En nou moet Nienke zelf erop slaan. Ja, maar die had al net zoveel vertrouwen meer. 4 om 2 en 4 om 2. Nienke Sibrandi. Nou, een opgooien voorin van Imke van der Leest. Die rekt hem net geweldig. Kan ik aardig returneerd weer. Onteperkt, nee, krek net. Want Aukje van Kuken is er nog krek bij. Dus komt er een lietse keerts listen. Dus dan hebben we dus een dikke keerts en een lietse keerts op die 4 om 2, 4 om 2 vastsprong. Voor het parcours van Marije Hiemstra. Ja, je ziet ook weer heel weinig overtuiging in de opslag van Nienke Sibrandi. Weer heel duidelijk te zien. Ja. De opslag nou van Aukje van Kuken. Boeten. Ja, die staat op Boeten. Het is toch zonde, Mars aan dikke keert. Ja. Dan zoekt ze in elk geval maar in. Maar dat slag had Aukje van Kuken dus net. Nou een lietse keerts.
van nog geen meter. En dat mooi Imke dan. Ja. Vaak wel iets keertjes komt Imke van de Leest ombod. Ja, dan kun je toch gebruik maken van het scheve oren van Imke. Vier om 12, ja ook gelijk. Imke van de Leest. Komt maar een hele hege bal, dat verwacht je eigenlijk net. Maar er wordt heel meer rekken terug. Wiljo Sibrandi. En dat is wel Ze pakken wel de size. Want ze pakken dan toch de size. Dus zit het parcours van Nienke Sibrandi op het deer. Ik zat het er verschrikkelijk meer uit. Want het is dan 4 voor 12, maar ik zei fjouwen nou. Waar maakt het niet werk? Dat is de vraag. En waar we het er uiteindelijk de keer in, daar ben ik wel heel benieuwd naar. Want ze hebben alle drie functie van gewoon. Ja, maar misschien dat ze dat Marij Hiemstra net in het perk zit. Nou, misschien is dat dan iets wat maar spelen. Maar diezelfde Marij Hiemstra slaat ik wel heel goed op. En maar nou ik het almaatje. Marij Hiemstra van de PC-overwinning misschien. Bal achterin bij Wiljo Sibrandi. En die rekt de bal heel net goed. En dat is dien, het is uit, het is oer. En dat is de overwinning van deze traaie vrouwje. De overwinning van Marij Hiemstra, Imke van der Leest en Aukje van Kuken. Want zij gaan er van terug maar deze overwinning in de 36e PC. Van Hettelok Weeske maar deze overwinning. Hij is hem al een keer eerder woen, maar is dit een bijzonder, mooier? Hij is, ja, dank u wel. Hij is oors. Toen we woon hier we tot het seizoen heen heel vaker woon. En dit hier hebben we maar dit, ja, heel wel wel ruilen. Toen eerst keert ik maar die zusjes, dat wie kon een beetje dubbel. En nou keert ik Tjinse en nou keert ik mijn Aukje, die komt uit Boeteland even hoor in. Ik keert maar Marije, die heeft een blessure met het koude. Dus je gaat hierheen maar het gevoel van je verwacht je niks. Ja, en die hoorns zijn heel goed de keertjes. Die Fennan, dus die heb ik een soort van rusdien. Maar uiteindelijk ben wij nou de beste. Dus, Nou, ik heb wel even chagrijnig best gewoon gelijk het veld al, want ik wie echt het wie de finale het wie gewoon we het ze gewoon eigenlijk jong. Dus het wie maar nou ja, tweede prijs, het is geweldig natuurlijk uiteindelijk wat we dien hebben van Fenna Savon en de tweede omloop al van de Mononsa. Dus ja, als je het zou bezorgen is het natuurlijk goed. Maar ja, na deze finale is het natuurlijk slecht. Ja, hij is binnen. Vet mooi, toch? Ik ga nou het klaarbek fjouwen bij de dames de wimpels ziet. Dus ik vind het vet mooi. Ja, toch? Ik ga alles, joh. Ik ben op reis geweest. Ik ben tweede op de bonden. Nou, de PC won. Dat is toch prachtig? Kan het missen? Nee, het kan het missen. Het is toch Hoe mooi? gelukkig kunnen meest wezen? Nou, heel gelukkig. Ik ben echt heel blij. Ja, super, Cees. Ja, vet mooi. Ben je op wereldreis gaan zitten? Ik ben in Australië begonnen, toen naar Zeeland, Fiji, Canada, Amerika. Dus dan zit je in Australië of in Fiji en toen toch eens zo hier aanst in augustus mag de PC winnen. Ja, ik wil eerst nog langer voortblouwen. Nee, ja. Hoe moest je daar eigenlijk staan? Nou, ik dacht, nou, ik kan nog wat langer voortblouwen. Ja, die PC die bloot er wel, toch? Maar ik dacht, nou, het is bij mij maar ziek. En ik dacht, nou, ik kom thuis en dan ging ik naar de bond keert. Ze vindt het hartstikke mooi dat ik nog voor hier keert. Nou, winnen we het tweede helaas, maar ik denk dat ik het nou dubbel goed maken had, toch? Ja, van het begin van het seizoen dacht ik, oh, PC, dat wordt hem, joh, maar of dat wordt hem, dit hier. Maar natuurlijk even... Dat is toch van de mooi, ja? Nee, dat dacht ik aan het begin van het seizoen. Dan ging gewoon knallen. Maar ja, je weet natuurlijk nooit hoe het rent. Het laat met het mooi zitten. En dan met jezelf wat er nog goed keert. Het ging goed. De wind vliegt maar je draaien. En dan, dan kun je het winnen. Maar ik heb het nooit dacht, hè? Nee, absoluut niet. Nee. Oh, wat is even gebeurd hier? Pietrik, jongen! Er rest dus nog één ding. En de koning van de PC die staat hier klaar om de koninginnen het ketting om te heen. En de puntenverdeling is als volgt. Imke, 3 punten. Marije, 7 punten. En Aukje, 8 punten. Thomas, heen je door de koninginnen de versiersel maar even om. Aukje, de Sarah is niet correct. Ik weet net wat me nog gelukkiger maakt, want dan ik nou al ben. Ik weet het wel, nog een koningsprijs erbij. Vet mooi, toch? Echt, ik hier net verwachten. Of ik, ja, het zie je tussen. Ik dacht dus dat het tussen Imke en mij ziet. Dat toch eerlijk zo, Nick, hè? Ja, Tegen een van je 12 minuten. Imke die had dubbelfunctie natuurlijk, maar Marije had hartstikke goed opslaan. En, maar toch, ja, ik vind het hartstikke best. Ja, mooi, toch? Nog 1 keer, vet mooi. Vet mooi! Woehoe! Dank u wel! Een verrassende winnaar dus van de 36e editie van de Vrouwens PC.
Bedankt voor het zien en tot volgende keer.